Nou, ik denk dat mijn vader het oneerlijk vond dat hij moest kiezen tussen sport of studeren. Ik denk ook dat mijn vader wist dat er komt een dag, dan is de sport voorbij. Dan raak je op een leeftijd, ja, dan kan je niet meer op hoog niveau voetballen of sporten of wat dan ook. En het leven gaat door en dan moet je toch ja, met het nieuwe leven om kunnen gaan. Dus hij vond het belangrijk dat terwijl je sport, dat je ook klaar bent voor iets anders, voor de andere stap, voor de volgende stap. En ik denk dat hij dat wel erg belangrijk vond. En hij heeft natuurlijk ook wel zelf ingezien dat hij het geluk had dat hij zijn hele leven lang eigenlijk zonder ernstige blessures heeft kunnen spelen. En waardoor hij een hele lange carrière heeft gehad. En ja, dat hij eigenlijk kon kiezen wat hij wou doen na zijn carrière. Maar we moeten niet vergeten dat de meeste sporters moeten gewoon werken na een carrière. Dus ja, hoe doe je dat? Toen de tijd was het moeilijk. Nou, mijn vader was bijzonder streng met studies hoor. Voor mijn zusjes, ook voor mij. Ik kan me herinneren dat ik een slecht rapport had, slechte cijfers. Not enough effort stond er nog bij. Ja, en toen werd ik gewoon een maand van voetbal afgehaald. En mijn vader was er heel duidelijk in. Als je niet je best doet op school, dan ga je niet voetballen. Je moet je best doen wat ik wil en dan mag je doen wat jij wil. Maar als jij niet goed studeert, ja, dan weet ik dat ik je kan straffen met voetbal. En dat heeft hij ook gedaan. Dus hij was bij mij altijd erg. Hij heeft me gepusht en ook mijn zusjes natuurlijk. Maar ik moet zeggen, het heeft me wel altijd geholpen. Ik heb zelf ook ja, wat in principe een makkelijke blessure leek van 3 weekjes. Kleine operatie, meniscusoperatie. Werd het 7 maanden, toen in twijfel gevallen of ik nog verder zou kunnen voetballen toen ik 21 was. Ja, en toen was ik eigenlijk wel dankbaar aan mijn vader dat ik op mijn 18e gewoon naar de universiteit moest. Terwijl ik in de tweede elftal en af en toe in het eerste al meetrainde. Maar ik moest gewoon business management studie afronden. En ik kan me herinneren, toen ik 26 was bij United heb ik ook nog een jaar bij de universiteit in Manchester gestudeerd voor marketing, postgraduate. Ja, en ik denk dat het een beetje door mijn vader is gekomen, dat hij me altijd heeft gepusht. En het heeft me enorm geholpen, ja, toen mijn carrière over was. We hebben het heel vaak over een zwart gat van sporters, ook in de voetbal natuurlijk. Van één dag naar de andere is je routine weg, je kleedkamer, verhaal weg. Ja, ineens val je ergens. Het maakt niet uit hoeveel geld je hebt. Het is iets wat in je hoofd zit, dat het moeilijk is, dat je even niet weet welke kant je op moet. En het feit dat ik veel gestudeerd had, gaf mij toch de kans om en trainer te kunnen worden en om een soort sportdirector te kunnen worden. Daar had ik alle studies voor. Ja, toen heb ik dat kunnen combineren. Heb ik gelijk 2 maanden na zeg maar, mijn kiksen ophangen, zoals je dat zegt, stop met de carrière, ben ik gelijk als sportdirecteur aan de slag gegaan. En dat heeft me natuurlijk erg geholpen dat ik nooit tijd heb gehad om een beetje depressief te raken of in een zwart gat te belanden, dat ik niet meer kan voetballen. Nou, ten eerste, ze kennen de wereld natuurlijk inside out. Ze hebben zelf alles meegemaakt. Ik denk dat ze heel goed de discipline begrijpen van de sport. Met name als het topsport is, ja, dat heeft toch een bepaalde discipline. Je moet er veel voor laten. Als je vrienden op een bepaalde leeftijd, die hebben ook een moment dat ze een beetje kunnen genieten van het leven. Topsporters daar niet, die leven echt voor de sport. Dat is een sacrifice die maak je om zo hoog mogelijk te komen, zo ver mogelijk te kunnen komen. Ik denk ook dat het belangrijk is dat ze veel emoties hebben meegemaakt. Positieve, maar ook vaak negatieve. En dat je dan toch een beetje meer begrip hebt van de situatie van een sporter. Als je zelf al alles hebt meegemaakt en je belandt in een dip. Ja, als jij een sporter hebt, een jonge sporter en die belandt in een dip, dan weet je ook gelijk hoe je moet helpen. Want je weet gewoon veel meer dan je zelf denkt. Je moet wel structuur brengen, dat is duidelijk. Maar ik denk dat het feit dat je een kleedkamer hebt meegemaakt, dat helpt je ook. Want er zijn heel veel goede bestuursleden natuurlijk, maar die misschien de kleedkamer niet nog hebben leren kennen. Ja, en die snappen soms niet wat er in een sporter omgaat.
in zijn hoofd, in zijn mindset, dat hij een dip heeft, dat is moeilijk te begrijpen. Dus ik denk wel dat je natuurlijk een enorm voordeel hebt als je beide werelden kan meemaken en dat je voor beide werelden klaar bent om te besturen, maar natuurlijk ook dat je de topsporter en alle sporters eigenlijk heel goed begrijpt en dat je ze kan begeleiden. Dat je ze kan helpen om de stap omhoog te maken. Nou, er zijn verschillende redenen voor, denk ik. Ten eerste is de inhoud 100% sport. Ook met leraren die toch een bepaalde sportmentaliteit hebben. Dus dat alles echt op sport afkomt. En ik denk ook wat heel belangrijk is de team spirit in de les. Iedereen we juichen bijna harder als een sporter succes heeft gehaald dan de sporter zelf. Dus ik denk dat het gevoel van blijdschap dat een sport het heel goed doet, dat we misschien wat flexibeler moeten zijn met bepaalde lessen en dat we begrip moeten tonen. Dat de sporter misschien weg is of dit moet doen of dat. Ik denk dat dat heel belangrijk is en het feit dat de sporters zelf met allemaal sporters bij elkaar zitten. Misschien elke ochtend, maandagochtend, dat het eventjes 20 minuten over het weekend gaat van hoe het is met die gegaan, met dat gegaan. Ik denk dat het gevoel, het hele drive is gewoon gebaseerd op sport. En ik denk dat sporters zich daar erg comfortabel in voelen. Ja, het is alsof je in een kleedkamer zit, maar je krijgt eigenlijk les. Dus ik denk dat dat gevoel wel belangrijk is. Dat een beetje de home feeling en het gevoel dat gewoon je sport wel gerespecteerd. En je moet toch leren wat je moet leren. Nou, ten eerste hij heeft natuurlijk zijn uitspraak die hij altijd zei en die we nog steeds vaak zeggen en gebruiken. Ja, alleen kan je niks en samen kan je alles en samen ben je sterker. En ik denk met name dat network is ook belangrijk en contact houden is ook belangrijk, omdat er heel vaak momenten zijn in je leven, maar ook in je sportleven dat je af en toe twijfelt over een beslissing, wat heel normaal is, dat heeft iedereen. Je weet nooit 100% of het een juiste beslissing is tot je het genomen hebt en je hebt gezien wat er gebeurd is. Dus ik denk dat het heel belangrijk is om contact te houden en feedback te krijgen en dat je toch een beetje praat over wat zou jij doen in die situatie. Ik heb aan dit gedacht en om meerdere ideeën te horen. En ik denk dat dat wel erg belangrijk is, want twijfelen doen we allemaal wel eens een keer. Dus het is wel belangrijk dat je vertrouwelijke mensen om je heen hebt die gewoon zonder enig self-interest gewoon het beste met je voor hebben en eerlijk adviezen geven. En dus te meer je hoort, dus te meer je leert.